Goedemorgen op deze mooie dag. We beginnen vanochtend met de IBOP rijproef met nummer 1, Gerda van Vriesburg met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar Gerda van Vriesburg, nummer 1, met Jelmer Ketelaar. Heel fijn voorgesteld, fijn paard. Paard met in de stap een goede tact, souplesse, met de ruimte. Zou nog wel mooier mogen overstappen. De draf, veel ruimte, veel houding, balans. Heel makkelijk schakelen ook. Goede galopade, springt mooi de berg op met veel sprong. En ook daarin weer mooi de houding, ook weer de mogelijkheid tot schakelen. We hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7,5, een draf een 8,5, galop een 8, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen een 8, impuls een 8. Een totale score van 87,5 punten. De totally score voor Gerda van Vriesburg, 87,5 points. Dan gaan we nu kijken naar nummer 2, Itzert van den Meulenpad met Kena Bakker. Kena, als je dadelijk zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 2, Itzert van den Meulenpad met Kena Bakker. In de stap zou hij nog wat mooier door het lichaam mogen stappen. Ja, hij hield zich vooral het eerste gedeelte nog heel erg vast. Bleef echt te strak. Het tweede gedeelte van de stap was wel beter. De draf. Ja, we zien toch wel dat het paard zich nog een beetje gespannen houdt. Zou nog wat achter meer gewicht op mogen nemen en meer tot dragen mogen komen. In de galop maakt hij wel op zich zijn sprong af, maar mist hij daar ook nog een beetje de souplesse. Dus hij zich toch nog wat mooier ontspannen en laat beter uit de verf komen. We hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 6,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls een 7. Een totale score van 75,5. De totally score of Itzert van den Meulenpad 75,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 3, wolkje van het Boppelplannen. Met Helene de Haas. Helene, als je zover bent, succes. AXC binnenkomen in aanmerking. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote folder. E, B, E, grote folder. F, X, H, van hand veranderen en enkele passen middendraad. F, X, H, van hand veranderen en enkele passen middendraad. C, slangenvolte met 3 kolen. C, slangenvolte met 3 kolen.
We hebben gekeken naar nummer 3, Wolkje van de Populanen. Met Helene de Haas. Stap correct in de takt. Zou nog wat meer ruimte mogen tonen. In de draf. Ze heeft nog een beetje een hoog ritme. Maar kan wel goed schakelen. Goede verruimingen. En neemt daar 7, souplesse 6,5. Schakelen 7,5. Impuls 7,5. En totale score van 77,5. De totally score 77,5 voor Wolkje van Populaar. Dan gaan we naar nummer 4, Wilhelmina van Dijkman starten met Jitske van der Wij. Jitske, als je er bent, mag je starten.
met Jitske van der Wij. De stap is correct, maar mist nog losgelatenheid en ruimte. Zou ook daarin wat meer schoudervrijheid mogen tonen. En de draf zou het paard nog wat mooier onder mogen treden en wat meer gewicht op mogen nemen. We zien in eigenlijk alle 3 de gangen dat het paard nog wat neerwaarts blijft. Dus in alle 3 de gangen zien we dat het paard meer gewicht op het achterbeen mag opnemen en achter zeg maar ook meer door mag treden naar voren. Dat zien we in die galopade bijvoorbeeld, mag hij nog meer de berg op blijven. En dan blijft hij ook nog wat neerwaarts, dus meer houding en meer berg op blijven. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 6, de draf een 7, de galop een 6, houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsen 6,5. Een totale score van 69,5 punt. De total score voor nummer 4, Wilhelmina, is 69,5. Dan gaan we nu verder met nummer 5. Vienna van de Zomerdijk met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je starten. Bij zee op de linkerhand. Grote volte.
naar nummer 5, Vienna van der Zomerdijk met Jelmer Ketelaar. De stap is correct en actief. Zou nog wat meer over mogen stappen en wat meer schoudervrijheid mogen tonen. De draf, een goede techniek. Ja, soms nog net even dat stukje gewicht. Maar in de tweede verruiming zagen we dat bijvoorbeeld wel weer heel mooi terug. Eerst werd hij misschien ietsje loperig, maar de tweede zagen we toch wel dat het erin zat. De galopade hield zich nog wel ietsje vast. Zou nog wat meer souplesse mogen tonen. En wat meer voorwaarts mogen doorspringen. Maar goed, we zijn tot de volgende cijfers gekomen. In de stappen 7, draffen 7, galoppen 7, houding en balans 7,5. Souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7. Een totale score van 78 punten. De totally score of Vienna van der Zomerdijk is 78. Dan gaan we nu kijken naar nummer 6. Iske onder het zwaluwnest met Annette van Beek. Annette, als je zover bent, succes!
We hebben gekeken naar nummer 6, Iske van onder het zwaluwnes met Annette Verbeek. Nou, je moest er wel hard aan rijden, Annette. Hij vond het toch wel heel spannend en hij sloot zich eigenlijk een beetje af, hadden wij het gevoel, voor jou, zeg maar. Ik denk dat het best wel jammer is. En stap wel correct in de takt en wel ruimte, maar ook daarin wat mist activiteit. In de draf correct in het ritme, maar meer lichaamsgebruik mogen tonen. En achter wat actiever. In de galop bleef hij een beetje te veel terug. Hij ging wat moeizaam en mag dan ook weer wat meer sprong en activiteit tonen. We komen tot de volgende cijfers. De stappen 6,5, de draven 6,5, galoppen 6,5, houding en balans 6,5, souplesse een 6, schakelen 6, impulsen 6 en een totale score van 70 punten. De totally score of nummer 6, 70. Dan zien we nu in de baan Ines van het Pompenblad met Suzanne Wind, nummer 7. Nou, Suzanne, als je zover bent, mag je beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 7, Ines van het Pompenblad met Suzanne Wind. In de stap is correct. We zouden nog iets meer souplesse en ruimte mogen tonen. De draf wel actief, maar bijvoorbeeld in de verruimingen heeft hij echt nog wel snelheid nodig om tot meer zweefmomenten te komen. En zou dus wel wat meer gewicht op mogen nemen. In de galopade zien we ook dat hij meer sprong mag maken en meer balans zou mogen hebben, meer lichaamsgebruik. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, de draffen 6,5, galoppen 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6. Impulsie 7, totale score van 72,5. De totale score of Ines van het Pompenblad, nummer 7, is 72,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 8, Irene van Bedem met Ingeborg Klooster. Ingeborg, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 8. Irene van Bedem met Ingeborg Klooster. De stap is correct, actief, dus soms nog wat gehaast. In het draf is nog wat vlug in het ritme. Zou nog wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. En meer het gewicht op mogen nemen op het achterbeen. In de galopade, wel sprong. Zou ze wat meer op lengte mogen blijven. De linkergalop vonden we beter dan de rechter. De rechter bleef ze een beetje te strak. Echt nog wat mooier in de sprong. Door mogen springen van achteruit. We komen tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7 en een totale score van 75 punten. De totally score of number 8 is 75. Dan gaan we nu kijken naar nummer 9. Ikrik met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je starten. AXC binnenkomen, arbeidsdraaf. C links. Bij C links.
Ketelaar. De stap correct zou nog wel wat meer losgelatenheid mogen tonen. Wat mooier in de overstap, maar wel heel correct. Een draf. Veel schoudervrijheid, het goed gebruik van het achterbeen. Makkelijk schakelen ook en het gewicht opnemen. En in de galopade, er zat nog een verschilletje tussen de linker en de rechter galopade. De linker galopade, goede opwaartse sprong, mooi takt. In de rechter galopade bleef ze nog een beetje wat strak. Zou ze nog wat mooier onder mogen treden. En in het algemeen en vooral in het begin vonden we er een beetje nog wat duwerig, zo in de hand. Dan werd ze wat kort in de hals. Dus als ze dat stukje nog wat laat dragen, zou ze nog hoger uitkomen. Dan komen we tot de volgende cijfers. In de stap een 7, draf 7,5, galoppen 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7,5, impulsen 7 en een totale score van 78,5. De totally score of nummer 9, 78,5. Dan gaan we nu verder met nummer 10, Henke van Stal de Bergmeer met Lisette Westerbeek. En Lisette, als je zover bent, dan mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 10, Henke van Stal de Bergmeer met Lisette Westerbeek. De stap een goede takt, veel souplesse en ruimte, soms heel ietsje gehaast. De draf, dus het draaft makkelijk, zou nog wat meer schoudervrijheid mogen tonen. Dus achter toch nog wel ietsje meer onder mogen treden. Dat zien we in de galopade vooral in de rechtergalop terug. Dan landt hij te veel op zijn voorhand en mag hij echt meer ondertreden van achteruit. Blijft hij ook wat snel in de bewegingsafloop. Dus voor de stap hebben we een 7,5 gegeven. Voor de draf een 7, de galop een 6, houding en balans een 7, souplesse 6,5. Schakelen 6,5, impulsen 7 en een totale score van 75 punten. De totally score of nummer 10, 75. Dan gaan we nu kijken naar nummer 11. Isa van Kreterenhof met Marijke Boelen. Marijke, als je zover bent, succes.
een vlijtige draf, waarbij het achterbeen wat meer onder mag treden. En in de galopade ook een vlijtige galop, met een goede sprong, actief. Maar ook daarin wat meer nog gewicht opnemen voor een hoge cijfer, wat meer draagkracht mogen tonen. Wel een zeer vlijtige merrie. In de stap een 7, draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impulsen 7,5, met een totale score van 77 punten. De totally score of nummer 11 is 77. Dan gaan we nu kijken naar nummer 12, Veline van der Broeklanden met Isabelle Vromans. Isabelle, als je zover bent, mag je starten.
van der Broek landen met Isabelle Vromans. De stap, goede tact en veel ruimte, zou nog wat mooier mogen verlengen in het frame. De draf, actief, soms wat gehaast. En mist een beetje losgelatenheid, dat zien we in balans. Dat zien we ook terug in de galopade. Vooral in de linker galopade mist het paard nog balans, losgelatenheid en vooral ook sprong. En beide galopaden heeft ze ook nog veel snelheid nodig om te galopperen, dus om het gewicht op te nemen en het achterbeen echt mooi onderdoor te zetten, zeg maar. Dus dan komen we tot de volgende cijfers. In de stappen 7,5, de draf een 6, galop een 6, houding en balans een 6, een fles een 6, schakel een 6, impuls een 6,5 en totale score op 69,5. De totale score op nummer 12 is 69,5. Dan gaan we nu wel naar nummer 13, Famke B met Jelme Ketelaar. AXC, nee, ja, dat wordt nog hard. AXC, binnenkomen, arbeidsdraf, zee, linkerhand.
We hebben gekeken naar nummer 13, Famke B. met Jelmer Ketelaar. De stap, correct in de stap, maar zou meer ruimte mogen tonen. De draf vonden we toch wat loperig en ook daarin wat meer draagvermogen mogen tonen. De galopade, meer sprong, meer ondertreden van het achterbeen en gewicht opnemen. De rechter galopade was wat beter dan de linker. Paard heeft nog wat moeite met schakelen, met verruimingen, met het gewicht echt opnemen. Daarom zijn we gekomen tot de volgende cijfers. De stappen 6,5, de draffen 6, galoppen 6, houding en balansen 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Een totale score van 67,5. De totale score of nummer 13 is 67,5. We hebben nu een kleine pauze. En we gaan verder over een kwartiertje. Dus tot zo!
We hebben gekeken naar nummer 24, Helma Isa, onder het zadel met de Jelme Ketelaar en in de stap. Eerste gedeelte van de stap, heel veel spanning, net correct in de tak, mist daarbij souplesse en ruimte. In het tweede deel werd ze wel ietsje beter. De draf, veel activiteit, maar het achterbeen zou mooier naar voren door mogen treden. En ze zou meer gewicht op mogen nemen. Dat zien we in de galopade ook terug. Meer bergop blijven. Meer lichaamsgebruik moeten tonen. Ze heeft ook nog wat moeite met de verruimingen en het schakelen. Dat zien we vooral ook terug. Dan komen we tot de volgende cijfers. Dus een stap 6,5, draf 6, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 7. Een totale score van 68 punten. Totally score of 24 Helma Isa is 68. Dan gaan we nu verder met de menproeven. En zullen we zo in de baan krijgen nummer 14. Hanne van de Bobbelane, Age Okkema.
Goed zo, stappen. KAF, 5 hals laten strekken. KAF, hals laten strekken. F, teugels op maat. F, XV, wetten tussen X en V, half 30 minuten. We hebben gekeken naar nummer 15, Iris van Stal Chardon met Jelna Chardon. De stap is correct, nog wel iets gehaast en zou ze dat nog mooier in het lichaamsgebruik mogen tonen. De draf, tempo was wat aan de hoge kant, maar het paard heeft een goede afdruk en houding. De galopade heeft ze een opwaartse galop, maar ze mist nog wel een beetje losgelatenheid. En in de verruimingen, zoals in de draf als in de galop, ja, daar zouden we nog wat meer mogen zien. Dan kom ik tot de volgende cijfers. In de stap een 7, draf 7,5, galop 6,5, houding een 7, souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7, een totale score van 77. De totally score of number 15, 77. Dan gaan we door met nummer 17. Met Elena, met Henk Hammers. Nummer 16 is komen te vervallen.
We hebben gekeken naar nummer 17, Ilena, met Henk Hammers. Het paard sloot zich een beetje af voor de hulpen. Daardoor was het ook wat zoekerig nog in het ritme. De stap was wel correct, maar zou meer ruimte mogen tonen, meer losgelatenheid. De draf was lichtvoetig en zien we wel eens gouden vrijheid. De galopade links was wat moeizaam. Ja, de rechter galop helaas niet kunnen tonen, omdat het paard zich te veel afsloot. Daardoor hebben we daar ook geen beoordeling op kunnen geven op die rechter galopade. De stap hebben we een 7 gegeven, draf een 7, galop een 5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impulsen 5 en de totale score op 68,5. Nummer 17 is 68,5. Dan gaan we nu verder met nummer 18, Warber met Age Okkema.
We hebben gekeken naar de nummer 18, Warber, met Agokma. De stap correct. Zou nog net ietsje losser in het lichaam mogen om meer bodem te mogen pakken. De draf, mooie houding, een mooi ritme, balans. Zou achter nog wat sterker door mogen treden. Dat zien we ook in de verruimingen terug. De galopade, mooie opwaartse galopade met sprong. Zou nog net mooier in het lichaamsgebruik mogen zijn voor hogere cijfers. De stappen 7, draffen 7, gloppen 7, houding en balans 7, flessen en 7, schakelen 6,5, impuls 7,5, totale score van 77 punten. De totally score is nummer 18, 77. Dan gaan we nu kijken naar nummer 19, Gea van Rolbregge met Jelmer Chardon.
gekeken naar nummer 19. Naar Gea van der Rolbreggen met Jelma Chardon. De stap correct. Is wel souplesse, maar zou nog meer vanuit de schouder mogen stappen. De draf missen we toch een beetje het buiging van spronggewricht. Het onder het lichaam plaatsen. Het echt mooi de ruimte pakken. De galopade, daar zagen we ook in de verruimingen terug. Dat ze wat moeite had om echt te verruimen. In de galopade kwam ze wel echt heel veel terug. Blijft ook wat neerwaarts galopperen. Zien we toch weer dat ze meer bergen op moet blijven. De stappen 7, draffen 6,5, galoppen 6, houding en balansen 6, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 6. Totale score van 69. Number 19, 69 points. Dan gaan we door met nummer 20, Hinke van Kippenburg met Hendrik Eppinga.
kijken naar nummer 20. Inke van Kippenburg met Hendrik Eppinga. De stap actief, goed intact. Zou ietsje meer losgelaten nog mogen zijn. De draf, mooie houding. Het achterbeen zou nog meer gewicht op mogen treden en wat mooier door naar voren ook mogen treden. De galopade, wel een opwaartse galopade met sprong. Maar ook daar zien we dan dat ze wat meer lichaamsgebruik zou mogen tonen. En ze heeft nog wat moeite met de verruiming. Hè? Voor de stappen 7, draffen 7, galoppen 7, houding en balans 7,5. Souplesse een 6, schakelen 6,5. Impuls 7,5, een totale score van 77 punten. Technisch woord nummer 20 is 77. Dan is nummer 21 kozen vervallen. En dan gaan we door naar nummer 22. Janneke van Dulven met de Age Okkema.
Super, hè? Janneke van Dulven met de Agen Okkema in de stap, goede takt, veel ruimte. De draf zou het meer buiging in het spronggewricht, meer ondertreden achterbeen, wel voldoende souplesse en balans. De galopade, mooie opwaartse galopade, nog soms iets te snel in het ritme, maar wel mooi opwaarts. Nou, de verruimingen die kwamen niet vandaag heel mooi uit de verf. En de houding, ze heeft een hele mooie houding, maar probeert toch het neusje er nog ietsje meer uit te rijden. De stap 7,5, draf 7, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5. Impuls 7, een totale score van 77,5. De totally score of 22 is 77,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 23, Iris van het Veldhuis met Jelmer Chardon.
De stap, correcte stap, maar zou wat meer lichaamsgebruik mogen tonen en wat meer schoudervrijheid. De draf, ze heeft een mooie houding, maar het achterbeen zou wat actiever mogen zijn en meer draaf mogen laten zien. Ze blijft in de verruiming ook wat vlug in het ritme. De galop, een fijne galopade, souplesse met de opwaartse sprong. Rechts was een beetje terughoudend. De verruimingen waren ook in het draf een beetje gehaast. We zijn wat tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draffen 7, galoppen 7, houding en balansen 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impulsen 7, een totale score van 75,5. De total score of 23 is 75,5. Dan zien we nu in de ring nummer 25, Hester van Emden met Age Okkema. AXC binnenkomen in de aanwijzing draf.
We hebben gekeken naar de laatste combinatie, nummer 25, Hester van Emden met Age Okkema. Nou, de stap vond ze nog heel spannend. Nou, er was echt te veel spanning in de stap. Maakte het pas daarbij niet af. En ze vond het sowieso nog voor mijn gevoel wel een beetje spannend. Ze had in de draf ook een hoog ritme, snelle bewegingsafloop. Zou ze meer afdruk mogen tonen. En in de galopade mag ze meer bergop blijven. En ja, was het nog een beetje wat moeizaam. En nog wat moeite met de balans. Dus ze was nog een beetje zoekerig daarin. Dus in de stap kwamen we niet verder dan de 5. Draf 6,5, galoppen 6, houding en balansen 6, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 6. Een totale score van 65. De total score of 25,65. Dit was de laatste combinatie. Tot de volgende keer.